Rijtje doen! Maar geen diesel ingooien. Dat is het belangrijkste. Geen diesel. Autotee vindt hij ook niet leuk. Dat past ook niet hoor. En geen gas. Nee. Ja, maar dat doe ik altijd bij Roel ook hoor. Oh, dit is allemaal wel de jongens ernaast. Hoppa. Doe mee! Kom op zelf doen, trappen! Hé jongens, druk nou eens af, kom op nou! Alleen de diepte zijn van ons. Laag! Ja! Ja! Dat is gelijk nu wel. Ik zeg nog laag. Zal ik langs